Ik zeg eens wat. Even een geluidstestje. Ja, best jong. Ik ben aan het praten en als het me eerst dan is dat krijg ik wat. Kom eens voorstellen. Ja, goeie. Ik ben Reerder Riekes van Jeddiezer. Wat ging er aan op 5 mei? Wij gingen even een heel mooi setje deel zetten in Lauwert op het Noorderwienpodium van Omroep Friesland. Wat is vrijheid voor jou? Vrijheid is voor mij dat ik alles kan zeggen en alles kan doen wat ik wil. Dat is vrijheid. Als je wel eens onvrij field, Ja, bestaat. Door de digitale wereld en controles er maar en hoe moet ik het uitlezen? Dat is het overal jongen geweest. Ja, dat vind ik net heel erg vrij. dat betekent dat je weer uitspreken mag dat de strijd nodig is om vrij te worden. Zeker. Ik vind sowieso, als het nou links of rechts tekst, dat maakt het net een bal uit. Doe maar zezen en fine was het worst. En dat vind ik op stuit. Als het op Facebook was zoals wat men net oké vindt, dan wordt het gewoon webt. Dat vind ik raar. Dat is geen vrijheid. Vindt het dat er belangrijk dat er nog een 4 en 5 mei is? Ik vind het verschrikkelijk belangrijk. Je moet nooit vergeten dat vrijheid het grootste gut is wat het meest bezitten kan. Maar dan ik volledig vrij. En dat is gewoon hartstikke belangrijk. Daar moeten we altijd verstreden blijven. Ben je nou in Ierland niet mee bezig? Vertel eens. Nou ja, daar zijn de boeren en de meesten niet bezig om vrij te wezen. En ik vind dat de burger het verzezen. Dus die bepaalt de mate van vrijheid. Wat alles zijn, sinds ze kennen? Ja, waarom net? Het ben Wurden, hè? Want Wurden is naar daar. Ja, vind ik wel. Qua muziek, hè? Qua alles. Qua media, moest alles sinds kennen. Ja, ja. Er bent ook geen heilige huisjes. Dat mij onbelangrijk. Is het festival een goede vorm om de vrijheid te vieren? Ja, het is altijd een goede vorm. Muziek maakt het natuurlijk heel veel relaties hier. En muziek is natuurlijk ook een expressie waar je vrij bent om te zongen, was je worst. Dus zo'n festival is bij uitstek een plek om vrij te worden. En meesten die de intree is ook vrij. Dus dat is ook al mooi. Ja. Is er een bepaalde muzikant of bands west die verdienen een symbool van vrijheid weer? Als je dan een t-shirt of een motor hebt? Ja, Lemmy van Motorhead die sprutst natuurlijk ik altijd uit en die zou ik altijd wat roeren van vond. De punkbeweging heeft het natuurlijk ook heel erg. Hè? Die is ook heel erg, zet zich oud chin en is voor vrijheid. En dus zit hij nu zeker wel een beetje punk. En ja, er is nooit iemand die bepalen kan wat het worst. En dat wordt in de muziek, is dat ik altijd wel vrij sterk. Ja. Als bij Jetty is er ooit een word netskreun of een sint, dan straks het kind heeft? Zeker. Ja. Zo, wist je, dan kun je kiezen om te chockeren of net. Nou, wij kiezen er net voor om te chockeren, we kiezen ervoor om muziek te maken en mensen blij te maken. Dus wat dat betreft heb ik wel gekozen om dingen net te schreeuwen. Ja, zeker. Ik zit in de keuken, die goal was bij de buur, die koffers binnenpakt en geef maar nou in onder de duiken! Die vrij herkennen nog dus. Ja, dat hier wel kent. Maar je kiest het toch. Maar bijvoorbeeld nou, we hebben een nummer dat je het wel vlees of niks. Want wij hebben niks met de veganistische gedacht. Nou, en dan heeft die schijf van 5, die wordt nou ongepast op duurzaamheid en net op gezondheid. Nou, dat vind ik dan raar. En dat moet ik vinden kennen en ze kennen. En dan maak ik er een nummer op. Prima toch? Zo, dat bent chinbewegingen. Je moet al die chinbewegingen houden, want anders wordt het een grote eenheidsworst. En dat is vrijheid. Dat is toch een chinbeweging wijze meest. Dat is toch die wierheid hem meest. Dat de wierheid er helemaal net is. En dat vind ik vrijheid. Maar we krijgen echt vrijheid, Willem, want die hele digitale wereld in zo midden. Dat zou pas fantastisch worden. Heerlijk. Dan maar de handwerkje. Ja, elkaar opziekje. Biertje drinken, gezellig. Heerlijk. Ja, daar ben ik gelukkiger van.
Feestje bouwen 4 mei? Goh, wordt een prachtig feest. En ongecensureerd.